Al voor de eerste pioniers het vliegen redelijk onder controle hadden, begonnen de onbevreesden onder hen naar de grenzen van het mogelijke te zoeken. Wat zij ontdekten werd verder ontwikkeld in de Eerste Wereldoorlog en geperfectioneerd door de vliegende circussen van de 20er jaren. Tot wat nu de uitdagende, spectaculaire wereld van het kunstvliegen is. Aerobatics is het beheersen van een onbekend milieu door enkele met intelligentie, moed en durf om grenzen te verleggen. De moderne kunstvlieger heeft voor alles vastgehouden aan het recht te spelen in de lucht en is daardoor dichter bij het gevoel van de vogel gekomen dan de eerste pioniers zich ooit hadden kunnen voorstellen. In the old days, even the best aerobatic pilots didn't really know a whole lot about it. And now we have so much knowledge and so much expertise available that we're way ahead of where we used to be. We're max performing the airplanes to their limits. Some people perhaps beyond, some people a safety margin below, but definitely max performing it. Our bodies, you know, we're just asking for a lot all at one time. We want the airplane to be perfect, us to be perfect, the conditions to be perfect. De weg naar de perfectie begint met een loop. Deze figuur is de meest elementaire aerobatics manoeuvre. Het prille begin van wat een prachtig ballet in de lucht gaat worden. Clint McHenry vliegt vanuit Pompano Beach, Florida. Hij beoefent de sport al sinds de jaren 50. Clint vliegt de Russische Sukhoi 26M, het sterkste aerobatics vliegtuig ooit gebouwd. The loop is basically a 360-degree movement of the airplane on a vertical plane from level flight up over the top inverted and back down to level flight again. If an airplane goes through those prescribed attitudes in a maneuver, anyone would call it a loop. Als vliegen in de middeleeuwen was ontdekt, dan zou dit de sport van de edelen zijn geweest. Kunstvliegen is de wereld van de snap rolls, inverted spins, rolling turns en hammerheads. Het vraagt zeer exacte timing, een uitstekende conditie en een stalen maag. Het wordt wel eens stunten genoemd, maar niets is minder waar. Aerobatics is precisievliegen, de ultieme controle over 3 dimensies. Hoewel hij 65 is, vindt Clint het heerlijk om zo te vliegen. Zijn lichaam is helemaal ingesteld op de inspanning. Hij wordt één met zijn vliegtuig als de 360 pk motor tot leven komt. Vroeger werden standaardvliegtuigen gebruikt voor aerobatics. Maar sinds de 60er jaren worden speciale vliegtuigen gebouwd. Clint McHenry's Sukhoi 26M rolt met een snelheid van 400 graden per seconde en weerstaat 21 keer de zwaartekracht. Ondanks haar schijnbare aantrekkingskracht heeft de aerobatics sport nooit massa's publiek bekoord. Het Breitling Masters evenement streeft ernaar dat te veranderen. Voor het eerst sinds de tijd van de vliegende circussen uit de 20er en 30er jaren wordt geprobeerd wedstrijd-aerobatics aantrekkelijk voor het publiek te maken. Door aerobaticsvliegers van naam voor een zware wedstrijd bijeen te brengen, wil Breitling Masters tonen hoe boeiend deze sport is en zo het publiek krijgen dat aerobatics verdient. Welcome to the 39th Paris Air Show. De combinatie van toppiloten en de beste vliegtuigen garandeert een opwindend evenement. Linda Myers vliegt haar KAP 231. Walter Extra kwam met zijn Extra 300. De nummer 2 van de wereld, Patrick Paris, rit zijn glimmende kap open. En Natalia Sergeeva, de vrouwelijke wereldkampioen, vliegt de Sukhoi 26. Verder zijn er Slins, Pitsen en Jakovlevs. De kap is de wereldkampioen,
de extra 300 een gracieuze acrobaat. Maar elke keer weer steelt het geluid van de vliegende Sukhoi de show. Hij kost $350.000, maar de klok moet je met de hand opwinden. Kunstvliegwedstrijden zijn dus geen publiekstrekkers. De reden ligt voor de hand. Tijdens de wedstrijd moeten de piloten een standaard programma vliegen. Iedereen vliegt datzelfde programma. Er wordt gevlogen in een doos lucht van 1 kubieke kilometer. Scheidsrechters analyseren elke figuur volgens strikte regels. 40 vliegtuigen die hoog in de lucht allemaal hetzelfde doen, kunnen het publiek vanzelfsprekend niet bekoren. Maar publiek of niet, voor piloten verandert aerobatics het luchtruim in een grootse speeltuin. Well, I think that people just enjoy flying airplanes on the edge of the flight envelope and seeing the ground go around in unusual attitudes and feeling the G on their body and on the airplane and feeling that they're accomplishing something in their own, from the standpoint of their own flying ability, that they're going to be better aviators with some background in aerobatics. Show aerobatics is theater. You're really trying to entertain spectators and do something that is choreographed so that it might be very pleasing and exciting. Competition aerobatics, though there are some of these factors involved in competition aerobatics, all that really matters is how the judge or judges perceive your flying. It's entirely up to the pilot, and often you might accomplish it differently than you would think. But the important thing is to make sure that the airplane appears to the judge exactly as it's supposed to for the given figure that you're trying to fly. Good aerobatics are, in my opinion, are aerobatics that are perfectly or almost perfectly executed. And quite frankly, you don't very often see it if you're a knowledgeable observer. I've often used the analogy of concert musicians, concert pianists. I couldn't tell you the difference between Horowitz, Rubinstein, and Liberace, for instance. But the knowledgeable observer, the real aficionado, knows the difference as soon as they hear the sound. And this is the way it is with very knowledgeable competition aerobatic observers. But there is a distinct difference between the way people fly airplanes, or among pilots, in the way they fly airplanes. Het ontwerp en de constructie van aerobatics vliegtuigen is een speciale materie. De krachten die op romp en vleugels werken zijn vele malen groter dan bij normale vliegtuigen. Sinds Curtis Pitts zijn Pitts Special ontwikkelde, hebben andere aerobatics piloten zijn voorbeeld gevolgd. Tegenwoordig zijn de beste de Extra 300 uit Duitsland, gebouwd door Walter Extra. Hij gebruikte veel kunststoffen en een 300 pk motor. Uit Rusland de Sukhoi 26, uitgerust met een 360 pk radiaalmotor en lijkend op de Focke-Wulf 190 uit de Tweede Wereldoorlog. De Mu-3 Cap 231 is een conventioneel model uit Frankrijk. Dit vliegtuig werd in 1990 wereldkampioen. De Cap en de Extra zien eruit als 90er jaren vliegtuigen, maar de Sukhoi lijkt wel uit de 30er jaren te stammen. It looks old-fashioned, but it is totally state-of-the-art. It's the most modern of all of our aerobatic airplanes, surprisingly. Looks like a World War II airplane, but in the structural integrity and in the method of construction and in the materials used, it's very much state-of-the-art. From a performance standpoint, they're very, very similar. From a construction standpoint, they're quite different. The Cap being very old-fashioned in construction techniques, basically a plywood aircraft, where both the Extra and the Sukhoi are state-of-the-art in that they are composite airplanes. The main difference is that some airplanes are better in certain regimes of flight. The Sukhoi, for instance, excels in vertical penetration and roll rate and sound. Believe it or not, even in competition, sound is a big factor. The judges are human, and
They hear this marvelous sound and it turns them on, it excites them. The cap has the capability of doing some wonderful lumpshabak type tumbling maneuvers. And it's capable of doing some wonderful things in the yaw axis. The extra, I think, has a very graceful look. It has excellent penetration and excellent slow speed characteristics and is very graceful. So in the hands of an expert pilot, any one of those three airplanes could win any event in the world today. Bernay in het Franse Normandië is de thuisbasis van Avion Mudry, bouwers van de kap. De 73 jaar oude Auguste Mudry is de drijvende kracht achter dit bedrijfje. Het was zijn droom ooit een belangrijk aerobatics-vliegtuig te bouwen. J'ai pris la décision à la fin de l'année 1965 de faire étudier un avion biplace école voltige. Et bien sûr, un biplace, ça n'était pas fait pour un championnat du monde. Il fallait donc aussi un monoplace. I saw it fly in 1986 and just thought it looked beautiful in the air. And after I watched it fly, I knew that it could fly really well. And I assumed that I could fly it as well as the others if I spent time in it. And it's more than I expected. It's a lot easier to fly than I expected. I think I got used to it very easily. Easy to maintain. It's a wood fuselage, a standard Lycoming engine. I can get parts anywhere. I have a lot of faith in it, a lot of confidence. L'étude du monoplace était évidemment avec l'arrière-pensée que peut-être il serait capable de disputer honorablement un championnat du monde. Et en 1970, le Cap 20 a participé à son premier championnat du monde. Et après ce championnat, alors toute idée de devenir champion du monde avait disparu de mon esprit parce que le pilote était loin d'être d'un niveau suffisant. Il était 45e sur 50. Malgré tout, j'ai continué. La première surprise est venue du championnat de Red Deer, et là où les pilotes français, sur 230, sont revenus avec 2 médailles d'or. Alors évidemment, à partir de ce moment-là, j'ai pensé qu'il fallait continuer à essayer d'améliorer notre avion de base. Het vliegtuig wordt gemaakt van oersolide, ouderwets materiaal, gelamineerd hout. Très ancienne, ah oui, elle date du début du siècle. Mais pas de lamelé collé quand même. Vous avez vu les longerons qui sont à lamelé collé. C'est une technique de juste avant la guerre, la dernière guerre. Le premier avion qui a utilisé cette technologie du lamelé, du bois lamelé collé, c'est le fameux mosquito anglais. Vous savez? Mudry gelooft in de toekomst en werkt met jonge mensen op deze ouderwetse manier. Maar hij kijkt ook vooruit. De nieuwe kapvleugel wordt gebouwd van koolstofvezel door Walter Extra. Et c'est comme ça qu'on a abouti, 3 mois avant le championnat du monde 90, à sortir ce 230, qui était 231, pardon, qui était une amélioration peu importante du Cap 10, mais elle s'est avérée pour les pilotes, pour eux, très importante, beaucoup plus que pour nous. L'avion, c'est très important. Le Cap 231, c'est un avion relativement facile à piloter. C'est ce qui fait d'ailleurs l'attrait du Cap 231. On peut l'apprendre très facilement. Alors que le Sukhoi, qui est peut-être plus performant dans le taux de roulis ou dans le taux de tangage, est plus dur à prendre en main. Il faut plus d'entraînement. L'attrait du Cap 230, c'est qu'il est plus facile. Donc il faut impressionner différemment pour avoir encore un coup les meilleures notes. Kunstvliegen is voor luchtmacht en vliegclubs in Frankrijk zeer belangrijk. Important parce qu'il y a pas mal de pilotes. Il y a un bon réservoir de pilotes internationaux. Et depuis cette année, en plus, on continue avec une équipe de France B, une deuxième équipe de France. L'intérêt d'être dans l'équipe de France, c'est que la fédération prend en charge pratiquement l'entraînement du pilote. Donc, tous les pilotes veulent être dans l'équipe de France. Parce que s'ils sont dans l'équipe de France, ils pourront ensuite avoir peut-être des sponsors pour avoir un avion, pour avoir d'autres moyens pour s'entraîner. Het Franse nationale team is een hechte groep. Ze werken in een vechtlustige, maar gezellige sfeer. Claude Bessier,
Wereldkampioen in 1990, vliegt geen wedstrijden meer. Je kunt het best stoppen als je aan de top bent, vindt hij. Als teamleider wil hij de piloten stimuleren en zijn kennis met hen delen. De Franse luchtmacht steunt al sinds jaren het kunstvliegteam. Men gelooft dat ervaring met kunstvliegen betere vliegers geeft. Dit systeem bewees zichzelf in 1990, toen leraren Bessier en Paris in hun laatste dienstjaar de eerste en tweede plaats pakten bij de wereldkampioenschappen. De figuren in een programma komen uit een catalogus waarin alle gekende manoeuvres staan, met de punten die ze opleveren. There are thousands of figures that can be constructed from the FAI catalog. And each of these figures or combinations of figures has a set of aerobatic judging criteria which each judge must know very thoroughly. En elke piloot. Alle figuren, zelfs de simpele loop, moeten perfect worden uitgevoerd. En dat vereist absolute concentratie. The loop should be perfectly round. It should also begin and end at the same altitude. Flying a loop in a perfectly round manner is not easy, even in a no-wind situation. If the wind is blowing rather strongly, it becomes one of the most difficult maneuvers of all to fly perfectly. And it's always guesswork on the part of the pilot. The pilot doesn't really know what the airplane is doing, doesn't know what it looks like from outside while he's doing it, and he's guessing it how the wind is changing the flight path of his airplane, and he's trying to outfox the wind, in other words. Let's envision a 20-knot wind from right to left and a loop being flown as if the pilot felt that no wind was blowing. If he flew it that way, and if he flew a loop that would be perfectly round with no wind, in a 20-knot wind, it would look like this. It would be fat. If the pilot flew it downwind and flew a perfect loop for a no-wind situation, he would end up with a loop that looked like this. The pilot must necessarily compensate for this wind by misshaping intentionally the figure. If he were going to fly it downwind, he would have to fly it, in effect, like this, have to fly it fat. And if he flew it fat downwind, the wind would probably squeeze it up and make it just about round. Well, to compensate for the wind and the climate of the day, you know, the density of the air, and new planes and new sequences, and different contest environment, new nerves, there's always a new element to throw in that can trip you up. Это спорт, который требует больших физических усилий и большой тренировки физической. There are certain maneuvers that are physically uncomfortable to do, like the rolling turns. You dread the day you're at a team practice and there's only 1,000-foot ceiling and you can't do the fun maneuvers and you have to go work on rolling turns. It's a drudge. You have to keep everything going right, the roll, the yaw, the pitch, and there's really always something new to work on there, trying to keep up with it. The pilot can take an awful lot of G for a short period of time. The effective G is cumulative as to the length of time that you're in the arc. And for instance, 7 or 8 Gs over 5 or 6 seconds, everybody's going to lose their vision, and most of the population are going to be unconscious. Though we might, in competition or airshow aerobatics, pull higher G than that, it's for a very short period of time. And you can take 10 or 12 or 14 or 15 G for a second or 2 or 3 with no adverse effects if you're reasonably healthy. So high G in and of itself is not dangerous if your airplane is structurally sound. Jet airplanes that can maintain 7 or 8 Gs for a long time, that's a different ballgame. Наверное, какие-то ограничения существуют, но где они, нам пока этого неизвестно.
Aerobatics is mogelijk de meest veeleisende en ingewikkelde sport voor een mens-machine combinatie. Wie deze sport op wedstrijdniveau bedrijft, daagt zijn lichaam uit steeds nieuwe limieten te zoeken. Terwijl krachten van meer dan 10 maal de normale zwaartekracht worden doorstaan en er totale disoriëntatie optreedt door het constant draaien met duizelingwekkende snelheid, moeten piloten zeer geconcentreerd en uiterst accuraat zijn. Bon tirage, ça veut dire une autre bouteille de vin. D'abord, il faut une grosse motivation et après, il faut aussi avoir pas trop de soucis de point de vue technique. Et ensuite, un travail de motivation et de se bagarrer systématiquement dans chaque morceau de figure pour aller gagner la bonne note. De figuren moeten een tweede natuur worden. Elke beweging uitputtend geoefend, als in een dans. Aerobatics is het optimaal benutten van lichaam, geest en vliegtuig. En daardoor zeer moeilijk. Very complex, much more than most people realize. A lot of people feel that it's much too complicated, but I don't. I don't see any way that we could do what we're doing and make it much less complicated. But it's one of the reasons that it's so intriguing. There's so much to it. And it's one of the reasons that knowledgeable people enjoy watching flight after flight after flight. And usually always it's the same program. For instance, if it's a compulsory program or an unknown program, everybody's flying the same program over and over and over again. But if you're watching the best in the world, you never tire of watching those figures being flown to see how well they can fly them and hoping that you will someday see an absolutely perfect flight, which almost never occurs. There's always a little wobble in there somewhere. Perfectie is noodzaak in elk detail van het vliegen. Tijdens de vlucht ploetert het lichaam als dat van een topatleet. En dat alles binnen een ruimte van een kubieke kilometer met een jury die alles zeer nauwlettend volgt. Kom je buiten het gebied, dan word je meteen afgestraft, hoe perfect je manoeuvres ook waren. Je krijgt niet eens een 1 voor de moeite. Cadre 4, sortie à la figure 9 sur l'axe delta. Vanuit het vliegtuig is het haast onmogelijk je resultaten te beoordelen. Eenmaal terug op aarde zul je snel horen of je gefaald hebt of niet. Voor Natalia Sergeva is het spel ten einde. Voor Jean-Émile Rouault begint het pas. Taxiënd naar de baan wordt de kracht en de richting van de wind gecheckt. Коля, закатываем. Это не упадет банка. Zodra Rouault landt, is Bessier erbij. Elk detail wordt besproken, want details bepalen bij aerobatics of je wint of verliest. Op een schaal van 1 tot 10 scoren de beste piloten gemiddeld 8,8. Zo'n 50 piloten strijden om het kampioenschap, maar er kan er maar 1 de winnaar zijn. Frank Versteeg uit Nederland eindigt achter in de 40, maar hij doet niets liever dan kunstvliegen. Ooit zal hij hoger eindigen, hoopt hij.
Vliegen tegen de limieten aan, met lichaam en geest gedreven tot het uiterste, moet wel gevaarlijk zijn. Properly done at high altitude, aerobatics is not as dangerous as driving to and from the airport. I'm maybe not so optimistic anymore. The U.S. team has lost 4 different pilots over the last several years, and there's all sorts of reasons why. And sometimes it's pilot error, and sometimes it's not. It's the airplanes, it's the weather. And so it has an element of danger, and we try to hedge our bets and head it off whenever we can. The problem is the proximity to the ground. If you're operating at high altitudes, which is the way we do it in training, it's not inherently dangerous if you have good equipment. And nowadays we have the availability of excellent equipment that will withstand very high G loads and will do fabulous things in the air, and they're not going to come apart. In the old days, airplanes used to come apart. Wedstrijd aerobatics is een veeleisende sport voor perfectionisten. Toen Jonathan Livingston Seagull voor het eerst een loop maakte, vond hij ongekende vreugde. En terwijl hij bleef streven naar perfectie, hield het plezier van het vliegen de overhand. Een kunstvliegen maakt zich los uit het pantser van de aarde om de vrijheid van de vogels te ervaren en een meester van de lucht te zijn. Il faut être professionniste, c'est-à-dire professionnel et perfectionniste. Puis après, il faut avoir beaucoup de chance. Il faut que le pilote ait de la chance, il faut que le constructeur de l'avion ait de la chance. Voilà, alors moi je ne l'ai trouvé qu'au bout de 25 ans. It makes you the best pilot possible, and it keeps your interest because there's always something new to work on. It's very hard to perfect. You're more at ease in all attitudes, more in command of the airplane in all flight regimes if you have aerobatic experience or at least aerobatic training.